Netstaal in Alblasserdam. Produceren vanaf 1938 speciaal staal. Dat deed het door staalschroot in elektroovens te smelten. Daarna andere elementen daaraan toe te voegen tot een speciale legering. En dat mengsel te gieten in gietvormen. Die gietelingen konden daarna door walsen en smeden gevormd worden tot diverse producten. Het bedrijf kende veel ups en downs en diverse eigenaren. Het ging tweemaal failliet en sloot in 2017 definitief. Dankzij Barendrechter Winderoom, die deze opname met oorspronkelijk geluid maakte, zien we nog iets terug van het productieproces.